De luitenant-generaal Bestkazerne in Vredepil is de grootste gesimuleerde luchtverdedigingoefening ter wereld bezig onder de naam Joint Project Optic Windmill. Het project is geen oefening met tanks, zwartgemaakte gezichten en schietoefeningen, maar het is een internationale oefening gebaseerd op het samenbrengen van diverse luchtafweersystemen en het integreren van deze systemen, zowel technisch als communicatief. Waarom is het nodig dat dergelijke oefeningen gehouden worden? Het is, zoals ik al zei, als je praat over luchtverdediging, dan is het echt een zaak van samenwerken. Het is per definitie een joint, dus meerdere krijgsmachtdelen bij elkaar, maar ook combined, meerdere landen bij elkaar die verdediging moeten gaan realiseren. U kunt je goed voorstellen dat als je met allemaal vreemden bij elkaar komt, dat dat op zo'n eerste contact misschien niet lukt. En daarom moet dat beoefend worden. En dat kunnen we in deze oefening uitstekend uitproberen. De pil, hier op deze pil gehouden? De meeste oefeningen, Joint Project Optic Windmill, zijn hier op de pijl gehouden. We hebben een aantal zogenaamde out-of-area versies gehad. In 2001 op Sicilië. En midden 2000, ik meen 2006 en 2005 op het eiland Kreta. In 1996 werd begonnen met het koppelen van de systemen. In de volgende edities kwamen er steeds meer geïnteresseerde deelnemers bij, waaronder verschillende NAVO-landen, waardoor het niveau steeds hoger werd. De oefening neemt een aantal weken in beslag en er zijn zo'n 1500 tot 2000 militairen uit verschillende landen bij betrokken. Zij verblijven in de buurt van de luchtmachtbasis, waardoor er meer militair verkeer rondom Vredepil is. Is het gevaarlijk voor de omgeving? Nee, nou ja, u ziet al hoe dicht u erbij kunt komen. Dat heeft absoluut geen risico's voor de omgeving. Zoals ik al zei, het grootste deel is gesimuleerd. En vindt dus in principe plaats op een netwerk wat we hier hebben uitgerold. Maar wat ook een groot deel van het NATO-gebied beslaat. Er doen spelers mee vanuit Finland, vanuit Denemarken, vanuit diverse plaatsen in Duitsland. Een dergelijk project vraagt natuurlijk heel veel voorbereiding. Wat kan ik daarbij zien? Wat kan ik me daarbij voorstellen? We zitten ook voor deze oefening aan een standaard militaire planning voor oefeningen. Wat betekent dat je zo'n 18 maanden van tevoren begint met je planningsfase. Waarbij je de spelers bij elkaar, de geïnteresseerde spelers bij elkaar krijgt. En in het geval van Optic Windmill een plan opstelt wat je wil gaan beoefenen, hoe het eruit gaat zien. En waar je het wil doen vooral, maar onze voorkeur ligt zeker om het hier te houden. Dat het, ook het DGLC is natuurlijk een stuk kleiner geworden de laatste jaren. En zo'n out-of-region oefening waar we het eerder over hadden, dat is moeilijk haalbaar met de huidige bemensing die we hebben. Dit is al een hele uitdaging voor dit onderdeel en voor de staf die er aan meedoen. Dit project moet zorgen voor het verbeteren van het beschermen van de burgers. En het hoeft niet alleen tegen fysiek geweld te zijn, maar ook bijvoorbeeld tegen cyberaanvallen. Ieder land heeft zo zijn eigen systemen die deels overeenkomen, maar ook deels verschillen. En zo komt luitenant-kolonel Pronk bij zijn doel. Het ultieme doel is de samenwerking verbeteren en daardoor met de beperkte slagkrachten die we hebben toch nog een belangrijk deel van de verdediging van NATO voor ons rekening te kunnen nemen.